wij gaan een klonken zielen bij alle bootjes en dan gaan we een wedstrijdje doen. Welke is vandaag? Deze. Die ziet er nog net helemaal fris uit. Nee, maar hij moet nog een ziel erop en zo. Er moet nog een paar dingen bij. Je hebt er wel hard aan gewerkt. Oh, bijna, toch? Ja. Erik had het zeil er al op gedaan weer, maar toen had ik de mast nog niet geverfd, de Oh, ja. stokjes. Anders wordt het zeil ook zwart. Ja, Veelst hij al een beetje als een echte kapitein? nou, een beetje, ja, net heel erg. Maar ik denk dat hem meer een kapitein binnen, de echte bootjebouwers. En was er zelf letterlijk een boot te bouwen willen? Nou, dat weet ik nog niet. Ik denk van Ja, poedel! Justin, wat zit er maar in boot? Ja. Bij mij ook. Nou, de vorige keer toen ging mij dus wel eens spelen. Oké. En hoe kan het dan dat hij vanuit zijn hut ging? Ik denk heel veel wind. Ja, dat zou best eens kennen, hè? Goed. 1, 2, 3 en ga! Niet de verkeerde kant op! Hij wil niet! Mervin. Hij gaat als een speel. Ja. Volgens mij. Felix, die giet, Sinus giet al een aardige wat harder. De van Minus. Ja, maar die van daar loopt er vlak achter. Ja. En ik wist net dat Minus ik zo hard ging. Maar niet, Minus werd al opdraait. En ik denk dat Minus niet winnen. Lucas, snel omdraaien. Voordat Felix Sinus krast. Oh, Bos even! Nee, trekken! Oh. Hoe ging het? Goed, maar Minus wiet na 12. En daar zien we de eerste. En Felix die ging helemaal de andere kant op. Zien naaien. Maar die ging net heel goed. Maar tevreden? Nou ja, hij ging wel snel. Goeie. Ja, goeiedag. Ja, omroep op Friesland. Ja. Ja, hey. Wat ben je mee aan man? Nou, wij ben je mooi maar de tuin van het verrot. Dat, wat ik ben een beetje netjes nog. Ja, en je kan mooi vannacht in de jongen sluipen. Dat, Ja, zo ben wij. Piet, dat was nog net vorige keer. Piet gaat er al van erop. Dat is ik een Piet Hoogland, ja? Hij laat jou ervoor staan. Ja, en monsieur, dan is daar niks het verschil. Hè? Die in de tuin en de andere tuin. Oh, die Piet de buurman? Ja, dat is ik een Piet Hoogland. En we De tuin van jouw buurman is wel netjes er. Dus ja, dus je bent even terug bij het molen heen. Ja. Nou, leuk. En nou, we zijn het zien hoe de squallen. Nou, dan ben ze wel eens een beetje buiten het park en dan was kou het spel wel eens eventjes. Ja? Ja, dat doe ik wel eens. Je hoort weer naar een juffrouw, die het zelf even ingrepen. Oké. Dus je bent altijd aan het voetballen en dan gaat de bal de dik hoor. En dan? Nou, dan is het soms druk met auto's en dan met de auto's voor de bijenstapje. En dan heb je soms wel een probleem. Dus dan houden jou een beetje daar op perkje. Nou, stuk ze wel even waarom met de bal. Ik heb de bal ook een keer in zijn kwal gebracht. Bij de directeur. Ik zei nooit gebeurd. Nou, dat had ik geholpen. En dan af en toe dan ben je wel auto's die dus wat hut hier rijden. En dan ben ik wel trekkers die hier hut langs slingen. Dus ik iemand die doet het altijd heel kalm.
Nou, die kwam er precies uit. En dan was schouwen de mensen ook plezier. Oké. Zo, en dat helpt wel. De mensen kunnen aanspreken. Ja. En hij heeft dan wel eens een bal in de tuin? Jawel, dat kan ik wel hebben. Ja? Jawel. Dan is het net maar het mes... Nee. Dat geeft altijd maar humor. Oké. Ja, misschien je met de mensen wel op de feiten drukken. Hè? Nou, zie, ik heb daar nou een buurvrouw die kijkt achter dat haakje. Ja. Zie, dan moet ze daar even een praatje mooi. Nou, dan hebben we een heel soort plezier hier.